Een vrouw dat elke keer in mij doen kan. Dat we één gaven voor elkaar en voor uw toekomst. Dat is een vrouw waarin we zoen en lokkig oud willen kennen met elkaar. Ik ben Ben in Jestemar, een levendig dorp met een soort activiteiten, organiseren door vrijwilligers. Het binnen die beelden en inzet van de mensen die met tinken door gewoon de Friese mierskip. Maalkoor, de schouders de ronde, wat moois deel zetten. Dat is de kracht van ons Friesland. Daar ben ik grutsk op. Krekse grutsk als op ons Friese rondte, ons onderscheidende landschappen en alles wat er libbert. Het is belangrijk dat we dat koesteren, zodat we ervan genieten blauwe kennen. Daarom moeten we wel wat verroren. Want als we neerdoggen, verroren het alles. Ik ben opgegroeid met ons groentewinkel in huis. En als ik zeug naar dwarpen en wieken, dan verroren het er volle zonder dat we wat doggen. Winkels, maar ook orenvoorzieningen, liek als een bushalte, verdwijnen uit dwarpen en wieken. En met het verdwijnen van voorzienings neemt de leefbaarheid af. Jongeren verlitten soms uit nete dwarpen en wieken en daarmee verdwijnen ook de jeugdtrainer, de barmeiwerker en de krantenbezwarger. Maar als we willen, dan kan dat ons. Dat vreegt sociale keuzes en dat begint met gelijke kansen voor elke nieuw. Op squallen of op die werk, passend bij die eigen talenten. Maar ik bij gelijks voor die huis en het plak West-Wennest. Grien om die hinnen en mij doen kennen in de energietransitie. Het is net eerlijk dat mensen mij meer yield no profiteren van legere energiekosten. En dat mensen in min isoleren huizen de zwierste lessen dragen. De energietransitie is net bedoeld om de riek van te worden, maar om is vooral het riek te houden. Dat slag het alleen als elke nieuwe meid waan kan. De vrouw verroert en is beslist net zonder zwargen. Maar ik ben van mening dat we ons de neerbiedel lissen maaien dat alles alleen nog maar minder wordt. Het wordt oors. En aan u is de taak om die oren vrouw kleer te meisje voor de toekomst. Eerlijk en sociaal. Maar eerlijke en sociale keuzes zwargen we voor een zeker bestaan voor elke nieuwe. Een bestaan waarin we ons verantwoordelijkheid nemen in het zingen van klimaatverandering en het bestrijden van jermoede en ongelijkens. Een vrouw die we ons vrij, veilig en thuis voelen kennen in solidariteit met de oor. Ik ben ervan overtuigd dat we dit maal kort wang kennen. Dit is mijn ideaal voor Friesland.